Onderzoek toont aan dat de toeristische sector in Noordoost-Friesland in de lift zit. Zij er een flinke toename van het tal ondernemingen, banen en overnachtings. Het tal toeristische ondernemingen in de regio groeide met 38%. Toerisme dat had in het verleden, dat heb ik gezien als bijvoorbeeld in de 80er jaren, een vrij beperkte rol hadden. Maar dus je toch dat het best groeit is. Het betekent dat er mensen een drankje ergens door uit eten gaan, naar de bakker gaan, in een regio verblijven. De voorzieningen die blijven in stand. Uw eigen inwoners kunnen er meer aan gaan. Dat is wel echt een heel belangrijk punt uit het rapport. Dat de eigen inwoners er echt iets aan gaan maken. En dat best wel heel duidelijk eruit naar voren komt, vind ik. Hoewel de toeristische groei positief is voor de regio, denken inwoners van de streek er minder positief over en binnen direct zwargen. We zien dat op basis van 2 momentopnames zien we dat het sentiment voor steun voor toerisme iets wat is gedaald. Eigenlijk is er nog steeds gewoon hartstikke veel steun. Maar er wordt wel enigszins zorg gemaakt over wat zijn die effecten en wat hebben we er eigenlijk aan dat die toeristen hier zijn. Wordt het niet te druk op bepaalde plekken. Dan een succesje pakken wat uiteindelijk niks werkt. Wie krijgt binnen hebben we de presentatie gehad. En nadelen kan massatoerisme wijzen. Ik zei het zoveel positief wijzen, al worden eerder wat over de nadelen praten kennen. Want dan kunnen we die oplossen. Maar ik zet er vooralsnog naar doorheen. Ja, dat is fantastisch.